Het wordt dat de klanten online bij de winkels bestellen, wordt sammelen in de bakkerij. Voor elke klant gaat de hele bestelling in een dwarske de bus in. Haast alles is online te koop. Gehakt, hamburgers, gewoon ballen, maar gebak ik nog voor het weekend misschien dat meesten net al bestellen. Hierappels, kiwis, banaan, appels, dat kunnen ze allemaal bestellen. We hebben de noodwebshop ombouwd. Dus uw assortiment ziet er best wel compleet op. En voor de groenteboer en de slager wordt nog steeds uitbreid. En er staan een 20, 30-tal producten op wat gewoon nodig binnen. En dan wordt een van uw straaien dat bezorgen op een goede logistieke manier. Zodat we net te vaak hoeven te rijden en zo weinig mogelijk contact. Een van de bezorgers is Walter. Hij gaat alleenig naar de klanten toe en neemt zijn maatregels. Ja, klopt. Dat doe ik wel handschoentjes aan en ik zet de bestelling nu voortaan voor de deur neer. In plaats van dat ik het overgeef om handcontacten en andere dingen te voorkomen. En het is allemaal al betaald, of hoe zit dat? Ja, het gaat allemaal via iDeal, dus het wordt gewoon via de bankrekening betaald. Dus we hoeven niks meer af te rekenen, geen pinapparaatjes en geen contant geld. Dus dat is heel makkelijk. Alsjeblieft, uw bestelling. Ja, bedankt. Fijne dag nog. De namen van Ouder Rijn is deze service een uitkomst. Want anders gaan we naar Albert Heijn en dat is een hele grote zaak en met een hele hoop mensen. En we willen dat juist vermijden. En dat is op deze manier is dat wel gebeurd. Hebt u nu alles voor de hele week? Ja, min of meer. Ja.